We hebben hier meerdere scoren in meerdere gebouwen. Eigenlijk in alle gebouwen wat scoren. En nou ja, hier zit een lidske. Maar ja, deze is alweer een slagje groter. Een groep inwoners van Jestermaar loekt on de bel. In de morgen van Gonhuizen binnen recentelijk squarren ontstien. De inwoners denken dat de boeien zakket als gevolg van gaswinning. Wat we met name wat angstig van mensen, dat is de boeiendaling als gevolg van aardgaswinning. En hoe lang dat is het tot 2030 mij terug hier in deze omkringen. En ja, wat gevolgen kan dat voor de toekomst hebben? De inwoners hebben een brief gestuurd aan de gemeente van Tietjerkstra-Diel. Een groep rietsleden had juster op locatie west om de skeer te beschermen. Er is zeker bodemdaling door gaswinning, dat is duidelijk en vastgesteld en dat ontkent ook niemand. De vraag is alleen of deze scheuren in de woningen daardoor komen. Dat zou een deskundige vast moeten stellen. En zolang de schade niet groter is dan dat die nu is, denk ik dat dat niet gaat gebeuren, omdat dat niet belangrijk genoeg wordt gevonden landelijk. En wat kunnen je hem daar mij als gemeente rieën? Ja, dat is dus inderdaad lastig. We zijn gemeenteraad natuurlijk, dus we kunnen zeker naast onze inwoners staan en zorgen dat zij een luisterend oor krijgen. Maar schadeclaims moeten ingeleverd worden bij een landelijke organisatie, Commissie Mijnbouwschade. Nou ja, nu is deze schade zodanig dat ze dan een standaard brief krijgen, zeg maar, waar geen mensen naar gekeken hebben, alleen de computer. De inwoners hoop je in elk geval dat ze serieus naam worden. De situatie is vervelend. Maar Greensloner Tastan binnen het zeker nog net. Nee, dan mag je naar hem denken, dan lees je nacht een wekker. Ja, en de stress die daaruit voortkomt, nee, dat maken we net hebben. Maar Safir is nog net. Hoop ik net. Nee.